Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt, want we hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er een grote vraag is naar speciaal onderwijs op Curaçao. De Extra meldt vandaag dat er een hele grote vraag is naar plaatsen in het speciaal onderwijs. En volgens de krant die heeft gesproken met minister Van Heydoorn van Onderwijs is de situatie momenteel alarmerend, omdat er veel kinderen zijn die geen plaats kunnen krijgen. Op dit moment is er een aanzienlijke groep kinderen die speciaal onderwijs nodig heeft, maar waarvoor geen plek beschikbaar is. Er is een extra school geopend voor deze groep, maar zelfs dat heeft niet aan de vraag kunnen voldoen, zo stelt de minister tegen de krant. Directies van de bijzondere scholen hebben hun eigen speciale scholen. Het openbaar onderwijs heeft een nieuwe afdeling geopend bij de Mirna Dovale school en die zat meteen vol, wat tot gevolg heeft dat er momenteel zo'n 70 kinderen geregistreerd staan om naar het speciaal onderwijs te gaan, maar waarvan op dit moment geen plek is. Curaçao krijgt opnieuw hitterooster, weer minister van Onderwijs Citré van Heydoorn. Hij laat weten dat tijdens de 6 heetste weken van het jaar, laatste week van augustus, de maand september en de eerste week van oktober, er een aangepast lesrooster zal worden ingevoerd vanwege de extreme hitte. Hij laat dat weten in antwoord op vragen van Gilbert Doran van de MFK. Het is volgens de minister belangrijk dat alle aanbevelingen van het ministerie van Volksgezondheid met betrekking tot extreme hitte worden opgevolgd. Grotendeels gaat het om dezelfde maatregelen als die van vorig jaar. Toen werden scholen eerder gesloten. De schooldag eindigde dan om 12 uur of half 1. En zodra er door de meteorologische dienst een hittewaarschuwing werd afgegeven. Er zijn dus plannen om op tijd van tevoren te weten wat men gaat doen als er sprake is van extreme hitte en hoe de scholen daarop in moeten springen. In het verleden was er vaak kritiek dat dat pas op het allerlaatste moment bekend werd gemaakt. Daar wil de minister verbeteringen aanbrengen. Opnieuw problemen met agressieve bijen. Nadat er vorige week in Fuik 2 mannen werden aangevallen door bijen, waarbij 1 man kwam te overlijden, vond er gisteren een incident plaats bij Katoentuin. De mannen werden aangevallen in Fuik. Dit gebeurde in Katoentuin, waarbij een hond en een papegaai vele malen werden gestoken. Beide dieren overleefden de aanval niet. De bijen hadden hun nest gebouwd in een put die volledig afgedekt was in de tuin van een woning. Maar ook op andere gebieden, bij Cerro Machu en Stakamahachiweg en Calle Agricultura, werden gisteren in de ochtenduren bijennesten in bomen geconstateerd, waarbij de bijenbewoners begonnen aan te vallen. Volgens een imker tegen de Extra gaat het om een agressieve bijensoort die wellicht is ontstaan door nieuwe kruisingen of experimenten om nieuwe soorten te creëren. Honden vallen toeristen aan. Ja, we hebben het veel over dierennieuws vandaag. In de gemeenschap wordt natuurlijk veel aandacht besteed aan zwerfhonden. Die lopen rond op straat zonder eten. Die worden geholpen. Maar het is ook belangrijk om iets te doen aan de wilde honden die mensen aanvallen, zo schrijft de Extra vandaag. In dit geval gaat het om een groep honden die bij Playa Kenepa mensen lastig vallen. Toeristen die daar aankomen worden achtervolgd. Soms wordt er een poging gedaan om de toeristen te bijten. Ze vallen de toeristen aan en de Extra benadrukt dat daar ook iets aan gedaan moet worden. Inspectie houdt de prijs van eieren goed in de gaten. De economische inspectie van het ministerie van Economische Ontwikkeling heeft onlangs vastgesteld dat verschillende winkels op Curaçao zich niet houden aan de door de overheid vastgestelde maximumprijzen van eieren. Zo mag voor een doos eieren van 12 gulden niet meer dan 6,36 gulden worden gevraagd. Als dat wel gebeurt, zal er ingegrepen worden. De economische inspectie benadrukt dat zij streng zal optreden tegen iedereen die de wettelijke bepalingen overtreedt. Kan zelfs zijn dat winkels worden gesloten als ze keer op keer zich niet aan de regels houden. Maar er zal in ieder geval meer gecontroleerd worden. Heel veel afval bij Sint Joris. Het is een verhaal dat vaker naar voren komt. Enerzijds hebben we mensen op Curaçao die er alles aan doen om Curaçao schoon te houden. Er zijn ook mensen die dat gebied daar gebruiken als een illegale vuilstortplaats. Er is veel vuilnis te zien. En je zou je afvragen waarom dat gebeurt. Omdat mensen gratis
vuil kunnen storten bij de officiële vuilstortplaatsen. Maar het gebeurt daar, er wordt hard tegen opgetreden, het moet worden schoongemaakt. Maar er wordt ook alles aan gedaan om de mensen die dit doen op te pakken. Zo staat te lezen in de krant. En de kustwacht heeft niks meer gehoord van Colombia. Dat heeft natuurlijk te maken met de verdwenen 4 Arubaanse vissers. Die zijn niet afgelopen zaterdag, maar die zaterdag ervoor. Die zijn verdwenen nadat ze waren gaan vissen. 's Ochtends vertrokken ze met de boot. Zijn niet meer teruggekeerd. Dat was op 12 juli. Een paar dagen later heeft de kustwacht aan de Colombiaanse kustwacht gevraagd om daar in die wateren te controleren, omdat volgens alle berekeningen de boot daar terecht zou zijn gekomen. Maar sindsdien hebben ze niks meer gehoord van Colombia. De woordvoerder van de kustwacht in het Caribisch gebied, Miguel Perez Gentil, laat weten dat de zoektocht nog gewoon doorgaat en dat ze weliswaar niks gehoord hebben, maar dat er nog steeds gezocht wordt. Voor de familie duurt het erg lang natuurlijk, deze situatie. We gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. De situatie rond olietankers heeft tot vragen geleid in Nederland. Want zeker 90 olietankers varen met de vlag van Aruba, Curaçao of Sint Maarten. Terwijl deze worden misbruikt door landen als Rusland en Iran. Het gaat om een schaduwvloot en dat zegt het journalistieke platform Follow the Money. Die vragen aandacht voor de situatie en ze citeren Paul Ellinger van de Scheepvaartinspectie op Sint Maarten. Die heeft het over fraude en reputatieschade. In het Nederlandse parlement zijn er al vragen over gesteld. Er zijn vragen gesteld aan minister Veldkamp van Buitenlandse Zaken en staatssecretaris Van Marsum van Koninkrijksrelaties. 2 parlementariërs willen weten wat er precies aan de hand is, of het verhaal klopt en of het waar is dat de imago en de geloofwaardigheid van het Koninkrijk hiermee in gevaar dreigen te komen. Wordt ongetwijfeld vervolgd. Voortgang in de aanpak van autowrakken, dat heeft het ministerie laten weten. Het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur. Die is maandag geleden begonnen met een actie tegen autowrakken. Nou, die actie is gestart op 3 december. Er zijn inmiddels bijna 700 autowrakken die een sticker hebben gekregen. In 426 gevallen hebben de eigenaren gehoor gegeven aan de oproep tot verwijdering. Dus die zijn verdwenen. In meer dan 100 gevallen heeft het ministerie over moeten gaan tot bestuursdwang. Maar Curaçao ziet er schoner uit en er zijn minder autowrakken. En dat was de bedoeling, al is het ministerie. Dan is er een man van het dak gevallen. Dat gebeurde bij de kaja Kent u zelf. De politie moest gisteren uitrukken nadat er een persoon van een dak was gevallen. De politie trof de man aan die op de grond lag en klaagde over hevige pijn. Hij moest naar het CMC worden gebracht. Dat heeft de ambulance gedaan. En de zaak wordt onderzocht omdat we natuurlijk niet zo lang geleden een zeer vervelend geval hebben gehad in Mahuma, waarbij een man tijdens bouwwerkzaamheden van het dak viel en kwam te overlijden. Er moet alles aan worden gedaan dat mensen die dit werk doen, die op het dak aan het werken zijn, dat veilig kunnen doen.
Er is er ook nog een lantaarnpaal op de weg gevallen. Dat gebeurde bij de Stakamahachi-weg. Er kwam eerst een melding binnen dat het om een elektriciteitspaal ging, maar het bleek uiteindelijk om een internetpaal van Flow te gaan. Flow kwam naar de plaats waar het gebeurde en heeft de situatie afgehandeld. Er is niemand gewond geraakt, gelukkig. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want het is al lange tijd een doorn in het oog. De Venezolaanse migranten die in El Salvador zijn opgesloten. Amerika heeft ze daar naartoe gestuurd. Maar er zijn er een heleboel teruggestuurd naar Venezuela. En u ziet op de beelden een van de Venezolanen, Michael Oliveira, die na 4 maanden vastzit in de Salvadoraanse gevangenis thuis kwam in de armen van zijn moeder. En hij sprak tegen de pers over een hel. Er was een verschrikkelijke situatie. Bewakers die scholden de gevangenen uit, misbruikten de gevangenen, sloegen de gevangenen. Er is zelfs sprake van in sommige gevallen verkrachting. Ze werden beschoten met rubberen kogels. Ze kregen bedorven voedsel. Het was een ware hel, aldus Michael Oliveira. En er zijn in totaal nu 252 Venezolaanse migranten teruggestuurd. En dat zorgde voor heel veel vreugde bij de familie. De situatie is dat El Salvador geld krijgt van Amerika om deze migranten op te vangen. Maar dat heeft geleid tot een flinke ruzie tussen Venezuela en El Salvador. We houden de situatie voor u in de gaten. Net zoals we alles voor u in de gaten houden. Alles wat hier gebeurt qua nieuws, dat wil ik maar noemen. En dat blijven we gewoon doen. Tot morgen, tot ziens.